Zo'n supermerken op het Jereveen laat sjoerd om openingstijden op snijn. De gemeente wil 2 supermerken een vergunning aan om op die dag open te wijzen. Het gaat om een proef van een nier die bedoeld is om te zien of mensen verlet hebben van boodschapje op snijn. Door het koude winterwaar mensen skriezen naar uit de voeten. Dat zei het onderzoeker Jos Hoijmeijer van Koudem. De eerste skriezen die in Friesland kwamen binnen, gingen nu alle gedachten waarom naar het zuiden. Bij gelijks toch dat hier ondiepe wetterplassen bevezen binnen. In Ljouwert wordt op 1 september een groot feest houden op het Zeilaan, als opmaat voor de bezitten van de jury van de culturele haardstad 2018, een paar dagen later. Die jury zal onder andere culturele projecten en locaties bezien. Ook Eindhoven en Maastricht binnen nog in de race om in 2018 culturele haardstad van Europa te worden. June vannacht flinke opklarings en matige frost. Monodij iedere kans op sneeuwbuien, maar schijnt ook uit een droog de zinnen. Het wordt 12 graden bij een matige, ontkrachtige noordenwind.